iedere dag spelen Marijn, Mats, Mohamed en Timo met hun vrienden op dit veldje. Gisteren gebeurde daar iets heel bijzonders. Ik was hier aan het voetballen, eerst met een jongen. En toen kwam Justin Bieber uiteindelijk aanlopen en vroeg: willen jullie voetballen? Dus zeiden we ja. En toen kwam iedereen op het plein en ging allemaal voetballen. Maar ja, hij was best wel goed. Ja, hij kan echt heel goed voetballen. Hij gebruikt heel veel de muur. Hij is sterk, snel en kan goede bewegingen maken. En al die meisjes kwamen natuurlijk. Als de ene er was, ging die andere opbellen en gingen ze steeds elkaar bellen. En dat Justin Bieber er was. En zelfs de meisjes gingen mee voetballen. Justin Bieber is al een paar dagen in Nederland en was hier en daar al gespot. In de supermarkt bijvoorbeeld. En gewoon op straat. Je zou hem bijna niet herkennen. Bieber geeft zometeen een concert in het Gelredome in Arnhem. En de fans daar hebben er heel veel zin in. Zijn fans, de Beliebers, willen niets liever dan zo dicht mogelijk bij hem in de buurt komen. De jongens zijn daarom eigenlijk wel trots dat zij met Justin Bieber hebben gevoetbald. Hij heeft een high five gegeven op deze hand en ik ga hem nooit meer wassen. Dus. Eerst was ik niet echt fan, maar nu ben ik wel meer fan geworden. Nu wel, ja. Omdat hij ook kan voetballen. En toen ik hem op pannen gaf, ging hij heel hard lachen. Na een half uurtje voetballen hield Bieber het voor gezien. Zijn bal gaf hij cadeau aan Mohamed. Eerst dacht ik dat Justin Bieber maar een grapje maakte, maar hij gaf het dus echt. Ik ga heel voorzichtig meedoen. En wel mee voetballen, maar heel voorzichtig.